Ja, mijn huid was schipper. Mijn grootvader weer schipper. Dus het zit jou in het bloed? Ja, dat kan je toch wel zeggen, ja. Maar ik heb op mijn 40 hier heb ik vaart en die schepen van 220 ton, 240 ton, die werden al released. Dus dan moest ik opnieuw weer investeren en dat heb ik net met die. En dus ik kon een baantje krijgen bij de provincie en dan heb ik de lessen 15 hier, heb ik op een berg zitten in Wijns en nog gedeeltelijk hier op het Jan van Friedersluis hier in Staveren. Ja, dat is in boord, ja. Ja. Hier vaar ik bij nog het is warm. Ja, door ons kanaal even naar Purmerend. Dan ga ik even in de groep zitten. Ja, Ja, en dat erop de herinnering om. de kroeg in Permanent? Ja. Daar mag je wijzen? Ja, daar ben nog een paar oude skippers zitten daar nog. En dan heeft ze gauw weer een verhaaltje en een praatje met die mannen. Over de goede tijden van vroeger. Mis je de tijd? Mis je de tijd nog eens? Ja, ergens wel. Als ik het overdwam moest, dan werd ik weer skipper. Ik word weer skipper. En jou heeft net een but. Nee, ik heb ook net een but. Nou, ik ben net zwaar beheerd trouwens. Hè. Maar flas hier, dat is krabben de zaal. Nee, nou, ik zie dan wel eens mensen op die prima, als je van iemand wat zegt, de beste in feite maar een shirt wel als enkel is, laat maar zeggen, bij die bruine schuitenvloot. En dan hebben ze baren, een snorren en tatoeages. En wie tikt wat, maar zo zeggen de mensen, de vroeger ik net uit, ja. Nee? Nee, die weer aardig glad. Ja, ik heb natuurlijk wel een skofje prima bij de provincie, daar had niks op je pak en een pet en je bent verzekerd van de wieg tot het graf, zeg maar, dus je hoeft alleen nog maar op te laten stoken, dan ben je weer al van nou. Dat klinkt misschien een beetje, maar een fijn zo simpel in dat. Maar in hart en nieren, het varen dat bloed. Want anders moet ik nog een mopje vertellen. Ja? Een mopje, maar je altijd. Vertel maar. Nou, als je laatst weer een broeder bij de thuiszorg en die kreeg opdracht om een oud vrouwtje te gaan wassen. Toen wie er bij de kleren, hij zei, moet ik jouw brievenbus krijgen? Want nou zei dat vrouwtje dat bij wel, maar dat hoeft net, want ik heb toch nog een in je post kunnen zetten. Slaat het wat? Nou, ga ik het een beetje hier. Het is zonde, want het is nou mooi waar. Het moet nou varen. Dus je moet er nou binnen. Maar ja, als het goed is, hebben we het erop last. Het pontje van Sewaard is steken. De boot het waar ze een flinke klap maken op stien aan de walskanten van het Prinses Margrietkanaal. Het kwam door hege golven van 2 binnenveertskippen. Er binnen geen verwonden vallen, maar er is wel flinke skee aan de pont. Een beetje loktijd erop. Dan moeten we wat lager en dan de 6 toen even verder. Dan doen we eens de sterkte. We waren uiteindelijk op die rasblokken die als walbeschroeiing zitten. Daar waren we op smid. Met die bams, ja, dat is wel even een heel spektakel. En dan zit je? Ja. Komt er weer. Ja, draait hij mooi, hè? Ja, dat komt wel goed. Zo kan wie wel in zijn waard komen. Nou, kleed toch. Ja. Het is wel een beetje skinny, vind ik. Nou, ik heb mijn stielborst de longens. Ja, het is hartstikke veel. Haast. Hij moet er nog in. Bliert? Ja, wij varen graag en het is mooi waar. Ja, ik vaar graag. Ja. Wat doe je het al lang? Ja, ik ben de eerste skipper en ik doe het al 18 jaar. Dus, maar goed, alleen nog gooit net vol. Dus weer een gouden kamer, er al meer skippers bij. Maar goed, ik doe het al zo lang. Ja. Want er zijn al 23 skippers, Zijds, ja. Je vaart op groot wetter, dus je moet bij alles rekening houden. Beroepsvaart, pleziervaart, nou het mooi waar is, dan ben de zwemmers. Nooit geen probleem met zwemmers, gewoon dat net. Maar je moet er om elkaar denken. En met
Hij met één omdraaien. Jan, hing het een draai in? Ik vind het wel nieuwsgierig. Ik mag graag weten hoe dingen in elkaar zitten. Ja, die orenbok stiet wat meer naar voren. Hartstikke spannend. Sorry? Hartstikke spannend. Oh. Behouden vaart. Doen wij. Het rolt er nou lekker uit. Ja. Kapitaal hebben we hier al zitten. Ja, het vielen. Hij draait ik soepeler. Het is al hier soepel. Maar die oren schroeven hier echt wat mankement, hè? Goeie. Ja, Wat ben je on, man? nou ja, niet. Als het zwieren wordt, dan mag je niet. Liefst hem. En wat eet hij ook? Lekker, baan. Barmy. Ja, Heb je dat zelf even een kakkerelt in je hakje? dat dacht ik al, ja. Ja? Ja, ik ga net een kak bij me. Doe ik zelf maar. Jammer. Ja. Dus het is wel even lekker. Ja. En heb je dat elke vreet, Barmy? Nee, Oh, nee, dat zit net een vers patroon in. Oké. Nee hè, zo ben je ook net. nee. Dat kijk zo doet komt. Oké. En, Als je eerst niet zo snel leest, dan lees ik die vreet ik wel. en wat voor boek heb je mooi? Dat is van David Baldagi. Het recht van de macht. Dus. Ziet er maar wat heftig uit. Ja, er moet wel wat spanning in het leven, hè? Ja? Ja, zeker. Er moet wel wat bij, nou. Ja, Maar ben je dan het safferdipt in je boek dat je dan een boot doet over de holle sjoggen? dat weet ik niet. Dat heb ik daar net in de gaten, hè? Oh nee. Dat merk je die boot misschien wel, maar ik niet. Nee. Nee, heb ik net in de gaten. Zullen ik er in je nog? Zie die hier al wat jongen, die neemt dan net jongen, maar die heb ik al wat jongen. Dus het valt wel wat mooi. Ja, precies. Ja.